Ja, ik wacht hier al een tijdje op mijn moeder en ik had met haar afgesproken hier. Ik zou met haar eten, weet je wel. Maar ja, ik heb geen bel te goed. Zou ik even snel met jou wat telefoon kunnen bellen? Ik zal even zeggen. Kom hier, kom hier! Het is een prank, bro. Het is een prank. Bro, het is een experiment, man. Sorry. Het is een experiment, man. Sorry, man, bro. Het is een experiment, man. Kijk even naar die camera, boys. Je weet toch? Het is... Hoezo? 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 Wagwan mensen, welkom terug bij een nieuwe video. Zoals jullie kunnen zien, ik zit hier tranky gewoon, wel met mijn microfoon. Maar vandaag, zoals jullie de titel wel kunnen lezen, gaan we een experiment doen. Een prank / experiment. We gaan kijken hoe waardevol de telefoon is van de mensen hier in Zoetermeer. En we gaan checken wat ze gaan doen, maar als ik de telefoon pak en ik opeens wegren. En dan ga ik opeens plotseling wegrennen en kijken wat hun reactie gaat zijn. Ik dacht van, je weet toch, even gek doen vandaag. Is ook wel leuk, ik wil die pranks ook sowieso naar boven brengen. Want ja, ik vind het gewoon leuk om zulke video's voor jullie te maken. En dan gaan we deze video gewoon starten. Ga eigenlijk gewoon starten. Man. Yo bro, bro, kan ik wat vragen? Ja. Ik heb met mijn ma afgesproken, maar kan niet bellen blijkbaar, heel raar. Zou ik even snel mogen bellen, heel snel? Ik heb 1%. Heel snel, alsjeblieft. Alsjeblieft, echt snel man. Ik wacht al zo lang op de... Volgens mij heb ik niet goed, sorry. Nee? Nee. Hoezo? Dus op, ik had vandaag nog een gesprek gehad van 2 minuten. Kan je het zo snel alsjeblieft kunnen proberen? Nee, sorry, ik heb ook haast. Weet je toevallig waar de action is? Ja, is daar man. Kan ik echt niet snel proberen. Laatste 1% van mij alsjeblieft bro. Mama wacht zo lang man, echt. Ja? Thanks man. Even kijken. 34 cent, moet het lukken? Ja, moet lukken. Hier. Dank je wel. Ik zal eerst zeggen. Hey. Come here, come here. It's a prank, bro. Hey. Bro, niet je telefoon zomaar weggeven. We maken een experiment. Ja? Wil je nog wat zeggen? Wil je nog wat zeggen? Het is een experiment, bro. Niet zo mijn telefoon weggeven. We zijn hier gekomen. Let op je telly, hè? Yo bro, zou ik je wat mogen vragen? Zou ik je wat mogen vragen, heel snel? Mijn telefoon, ik wil mijn ma bellen, maar mijn belt goed is opeens snel. Ik kan het zo snel, even heel snel mogen bellen. Het is een prank, man. Ja, man. Het is een prank, bro. Niet zomaar je telefoon weggeven, hè. Het is gevaarlijk. Ja, het is een experiment, man. Wil je nog wat zeggen tegen die kijkers? Nooit je telefoon aan iemand uitlenen. Je hoorde het, man. Thanks, man. De dingen zijn helemaal gevallen, bro. Ja. Thanks, man, bro. Kijk, mijn telefoon is leeg, man. Ik heb met mijn moeder hier afgesproken. Ik zou met haar wat eten, maar mijn telefoon is leeg. Zou ik misschien even snel iemand kunnen bellen van een van jullie telefoon heel snel? Waarom niet? Ja? Je hebt geen bel te goed. Je hebt gewoon telefoon. Broer, doe normaal. Laat me even snel iemand bellen dan. Alsjeblieft, kijk, ik kan mijn ma niet zo wachten toch? Ik moet echt snel mijn ma bellen, man. Niet zo toch? Nospa, laat me proberen. Nee? Hij heeft geen andere telefoon. Je hebt toch andere ook? Ik heb deze. Je twee telefoons bij. Hey, jij? Heb je je telefoon bij? Ja, toch is goed. Is goed, rustig, man. Rustig, thanks. Boy. Kan ik jullie wat vragen, man? Zou ik jullie wat kunnen vragen?
Heel snel, ja. Ik heb je afgesproken met mijn broer eigenlijk. Ja. Maar mijn beltgoed is dicht. Zou ik even snel mogen bellen, brengen? Klopt, ouwe. Thanks, man. Bedankt dat je die vertrouwen geeft. Wat was dit? Welke iPhone is dit? 8 plus, man. Mooi, man. Het is een prank, bro. Het is een prank. Bro, het is een experiment, man. Sorry. Het is een experiment, man. Sorry, man, bro. Het is een experiment, man. Kijk even naar die camera, boys. Je weet toch? Dus, geef nooit je telefoon weg aan andere mensen. De telefoon is van jou, broer. Je weet toch? Vertrouw niemand. Vertrouw niemand. Dat wil ik even meegeven van jullie. Wil je nog zeggen voor die kijkers? Volgende keer staat Mike Velaas in de kamer. Jullie waren geschrokken? Ja, een beetje. Je rende wel weg, man. Ja, man. Love, man. Jullie zijn wel strijders. Jullie gaan achter dit ding aan en zo. Boys, love, man. Ik spreek jullie. Hou goed je telefoon bij jullie, hè. Rustig. Yo, bro. Kan ik je wat vragen misschien? Ja, ik wacht hier al een tijdje op mijn moeder en ik had met haar afgesproken hier. Ik zou met haar eten, weet je wel. Maar ja, ik heb geen beltegoed. Zou ik even snel met jouw telefoon kunnen bellen? Heel snel. Thanks, man. Ja, man. Je bent al gewoon aan het lopen? Kom je van school? Nee, ik moet zo meteen weer naar school. Lekker, man. Welke telefoon is dit? S10. Oh, goeie, man. Ik ga een nieuwe halen. Ja, toch. Wat was dit nummer ook alweer? Het is een prank, bro. Het is een prank. Rustig. Het is een experiment, bro. Okay. Het is een experiment, bro. Het is een experiment, bro. Sorry, man. Check. Het is een experiment, man. Dankjewel. Nooit je telefoon weggeven aan mensen, bro. Niemand vertrouwen. Mensen gaan wegrennen, bro. Mensen gaan wegrennen. Het is jouw eigendom, brada. Je weet toch? Het is een experiment. We checken. Ja, man. Ik wil zo even zeggen. Moet je nog deze man. Hij is mijn cameraman. Hij staat altijd voor me klaar ook. Volg die man ook even op. Insta, Snap. Komt hier te staan ook. En mensen, ik zeg alvast, geef niet zomaar je telefoon weg aan iemand, man. Want jouw telefoon is jouw eigendom. Jullie kunnen zien, experiment gaat wel soepel. Je ziet echt dat die mensen achter me aanrennen. Maar ja, je toch, let op je telefoon, of niet, brother? Let erop, man. Ja. Thanks, dankjewel. Ja, hij is hier, broer. Bro, wat doe je ook? Ik bleef wel relaxed, je moet even geven. Ja, bro, supreme, man. Geen probleem. Experiment, man, bro. Ik vond het niet eens, weet je. Ja, oké. Ik vond het zielig voor je. Yo, boys. Zou ik wat mogen vragen, man? Kan ik snel bellen? Ik wacht een tijdje op mijn ma, maar ik vind het wel goed, man. Heel snel, alsjeblieft, man. Ik heb echt nodig. Waar kan ik bellen met mijn kind? Jij kan ik heel snel bellen, man. Ik heb alleen internet, man. Alsjeblieft, man. Ik kan niet bellen, man. Jij kan sowieso wat bellen, heel snel. Nee, man. Ik kan niet bellen, man. Ik heb ook alleen internet, man. Ja, man. Ik heb helemaal niks, doen. Niemand wil me gunnen, man. Ik wacht al zo lang hier. Ik kan echt niet bellen, man. Wij hebben allebei Hollands nieuws. Heb je WhatsApp of zo? Via WhatsApp, je hebt internet, hè? Huh? Via WhatsApp. Ja, ik kan. Wat is dat? Hoezo? En hier ging het zeker mis. Ik zit hier zo. Ik heb een klap gekregen van diegene. Als je natuurlijk zulke pranks doet, dan kan er natuurlijk zoiets gebeuren dat iemand boos wordt. Die een wanta geeft
Ik heb geïncasseerd. Zeg je eerlijk, als iemand mijn telefoon zou stelen, dan zou ik ook vechten met diegene. Yes mensen, dit was weer de video van vandaag. Zoals jullie konden zien, is het niet gelopen hoe het moest lopen. Maar ik heb gewoon scheid. Ik heb het gewoon gedaan. En jullie konden zien hoe het ook kon lopen, zeg maar. Ik heb een klapje gekregen. Maar ja, ik zet het gewoon in mijn content. Ik laat het gewoon in de video. Ik laat gewoon echt zien wat er is gebeurd. En dit is er gebeurd. Iemand is boos geworden. En iemand is helemaal uit de hand gelopen, zoals jullie kunnen zien. Ik laat het gewoon op YouTube. Ik heb gewoon scheid. Ik durf het gewoon om het zo te zeggen. En ik ga sowieso verder met mijn pranks. Mensen, abonneer op mijn kanaal. Like dit. Deel dit met iedereen. Want zoals jullie kunnen zien is het echt uit de hand gelopen. Deel het met iedereen. Laat iedereen op me abonneren. En dan gaan we nog meer video's voor jullie maken. Nu ga ik gewoon de video afsluiten. Ik hoop natuurlijk dat jullie het leuk vonden. Natuurlijk vergeet niet om mijn kanaal te abonneren. En dan ga ik nu rusten met mijn wang hier. Ik ga hem eisen denk ik. Anders wordt hij dik dik. Dan ga ik jullie weer de volgende video zien. Dat is aanstaande zondag. Ik wil de 1000 likes onder deze video. Show some love. Want ik heb het voor jullie gedaan man. En dan ga ik nu de video afsluiten. En dan zeg ik zoals altijd. Ciao ciao. It's Joel on the bed.